Jullie staan er nou. Dan gaan we beginnen. Goedemiddag, Vastelavond vrienden. Zo dat je weer op de laatste dag van de Vastelavond hier zit voor de grootste traumerie van ons boedspaar. Zoals we zien, dit keer binnen is in ons vertrouwde cafézaal de Werd en dat is schitterende tent opgewerkt. Ik moet zeggen, het heeft eenvoudig moeite gekost om van het stadsbestuur van Cambuur toestemming te krijgen om op deze locatie een officiële boedel te mogen organiseren. Gelukkig hebben we van een zware wethouder met de college zitten Frans, die gezorgd heeft dat we net op die toestemming hebben gekregen om dit fantastische beroepspaar in het onechte te verbinden. Zoals gerealiseerd hebben de burgemeester en ik ons testjaar vorig jaar met vlaggenwimpel doorstangen en hebben een meerjarig contract ontvangen van de voorzitter van de Boerenbroeders. Dus die steekt er meer in de weg om dit spektakel te gaan beginnen. Hoewel, onze broeder Peter, die moet blij zijn dat het motto van de Vastelavond in Zwamen dit jaar dat is geluk wordt. Want wat is namelijk het geval? Hoe is er de hele tijd? Peter, daar ga je toch wel een beetje moeite om een afstand te nemen van zijn clubje de Hopslokkers. Gevolg, helemaal elke keer de hoofd op en als jullie steeds alleen op de nu. Ja. Gelukkig wisten we hoeveel Peter moesten zoeken. Zoek de Hopslokkers en dan wel Peter. Gelukkig heeft Oshiri heel veel geduld en wisten hoe ze aan begon toen ze de liefde verklaarde aan deze geweldige man. Maar Peter, misschien toch even tijd dat ze een paar liefwoordjes tegen die vrouw zegt. Ja, beste Jimmy, het spielt niet geweldig. Ja, ik heb het niet meer. Nee, jongen. Spielt niet geweldig, om te zeggen, alleen de piloten. Maar op het moment dat ze die weer de grijswijzer bedoelt. Kijk toch nog even over hier. Alle hoogheden zijn binnen. De vaders en moeders van de boerstralen. De getuigen ga je alle schermen in de gaten of alles volgens het protocol gaat. En de sokkertent heet de bloempjes waar je alvast genoeg boete gezet. En tenslotte onze hoofdvoorspelers, onze boerspaar, die zijn erg zenuwachtig zo te zien. Dus laten we maar beginnen. Vorig staan Giddy en Peter. Giddy die eindelijk voor de tweede keer kinderen trouwen en Peter de eindelijk zijn ware heeft gevonden. En nu ga je ervaren wie het is om als getrouwde vrijgezel door het leven te mogen gaan. Samen met het gezelschap hebben ze vanavond uitgeroepen op 20 januari de Vastelavond gevierd zoals het gevierd wil te worden. Bode, wat bedoelt ze met zo als het gevierd wordt te worden? Nou, hier het zeg. Dit gezelschap, maar ook alle andere deelnemers van de Zwamen, boeren en Asselsgemeenschap hebben laten zien dat de Zwamen de Vastelavond ook echt leeft. Nergens voeren desgekoms waarin er lege zat. Overal werden doorgelachen en ik heb geen wandplan gehoord. En elk feest duurde toen inderdaad de uurtjes. Bode. Ja, Zwamen nu. Wist je dat de brood een hele schone bijnaam heeft gekregen van zijn broer? Dat het dat echt heel schoon vond en dat het past bij een boerinneke. Toch, Ginneke? Zwamerlu, wist je dat de broedegom liever een soeplepel in de hij heeft als een scepter? En wist je dat Peer altijd op zijn scepter let? En wist je dat Peer dan bij de receptie van prins Peter III toch weer kwijt wordt? En dat Peer op het schuppen was dat er voor het eerst in zijn leven zijn eigen zak moest dragen. Niet weten dat het todenscepter en zo. Wist je dat de brood liever Heidi geheten? Dat het gewoon gek is op alles wat met wandelen en bergen klimmen heeft te maken. Dat het toch om Peter als broedegom uitgekozen heeft met een toekomst op Tirol als Heidi. Peter
dit jaar proefspaar gaan werden. Die ging niet met de Hermanie naar Trier ging, kwam Peter ook met. En nou een geweldige middag koos Peter nergens anders meer aan denken en zei tegen Ginny, Ginny, als toen mooi boerenboot was, dan klum ik niet tegen op die kerk. En zodoende stond hij door een schoon paard. Zo, wist je dat voor dit jaar een broers wil hebben die drugs in de kerk zit te wingen. Peter is misdiener en kerststalbouwer en Ginny bij op naast zijn vierde wekelijks met zijn broer naar Brugge om te bijen wie te pelken op een fiets. Mer. Dit is toch echt geluk. Zo, al deze wetenswaardigheden wetend werden ook diep voor de trouwerie. Burgemeester Frank Urgan en start de trouwerie. Moeder van de broer, Sonja. Wie kijkt er tegenaan dat hij Peter, ook wel genoemd Peer, met haar hertje Ginny in de onecht werd verbonden? Als Peer heel erg zeker wordt dat er door mijn hertje wilt gaan, dan vind ik dat te gek. Vader van de broer, Gerard. Wat is die mening over de trouwerie? De Peer is dat gaat voor Ginny, die meisje. Ja, ik ben eens een beetje bang, want alles wat er in de heim vliegt, dat raak ik kwijt. Ja, ik denk dat die meisje, ik weet niet, dat het zich al meldt als het vergeet, het vreemd te werken. Dus ik denk dat we wel door moet gaan. Moeder van de broedegom, Linda. Laat Geurt en Peter van u zonder enige twijfel in het huwelijksbootje stappen met Ginny. Nee, gestopt? Nee, dan geen ogen samen. Ver gespullen. Vader van de broedegom, Frank. Vindt u dat Ginny doodgeloofd in de stamhaaier, Peter? Oh joh. Ik heb gehoord dat Peter zag, oh dat ging ik in bloed uit. Dus ja, my god, hier met geluk. Zo, nu iedereen het zien of horen heeft gezegd, dan geen bezworen zitten u tegen het voorgenomen huwelijk. Ik denk dat voor alleen de getuigen nog even moeten vragen wat ze ervan vinden. Burgemeester, als eerste getuige Claudia. Getuige Claudia, wilt Geurt nog gaat de veuren brengen? Ik vind het allemaal maar gezegd, maar dat is nog iets twee snel trouwen. Dan voel je dat feestje kan u boven. En getuige Nicole, wilt Geurt nog gaat de veuren brengen? Nee, wees, jij goed. Dat het weer eens oprijden met zijn vertrek met chansen. Ik denk dat het mensen door met dansen. Ja. Burgemeester, ik zou Ginny en Peter zelf even vragen of ze zich nog wel willen laten trouwen. En daar meneer, wat zeg je hiervan? Veur hebben we het geluk gevonden. Dat is een ander vuur. Veel zeggen. 1, 2, 2, 3, 4. Goed, dan burgemeester, ik in de plechtigheid gewoon doorgaan. Ginny, wilst u met een klein en pinter ventje Peter die je neven steekt in de onecht werden verbonden? Ja, nu, eigenlijk passen we dus totaal niet bij. En hebben we allebei de rotzooi dat concentreren op Facebook met anderen. Maar uiteindelijk hebben we elkaar weer gevonden en zeg ik ja. Peter, wilst u in een onecht verbonden werden met deze altijd stralende broed, die Ginny? Nou, we hebben een behoorlijke aanloop gehad. Vanaf november zien we naar deze dag toe gegroeid. En ik ben lang genoeg alleen geweest, dus ik zeg ten harte, heren, ja.
Zo, toe voldaan is aan de belofte van de echtelijke trouw, verklaar ik u hier tot man en vrouw. Ja, nu moest de ringen nog wat bij. Hoe zijn onze helpers met de ringen? Oh. Geen ringen. Dat kunt dat. Snel eigenlijk. Kom eens even hier. Is het graag al afkomen? Nee, nog niet. Is het nog om? Ja, kleintje. Ja, ik stop op linkerkant. Ja, ik stop op linkerkant. Nou, geweldig, lekker stik. Nog de kus.